is man die 3 maart, doe dat. Een nieuwe koude oorlog hield die dichterbij komt. En het ijsziekje wil loskin, maar de ijsziekers zonder kaart zitten. En in Brient misschien wel de nieuwe Duitse Kroes de gast is. Ja, goeie, welkom bij Brient. Maar ja, is de eerste beelden van de reis die het Gjalt de Jong maken naar de Zuidpool. En deze week lieten we zien dat alle ambachten weer heel hip binnen. Ik vond de steentjes voor altijd heel erg mooi. Het glimmen en de facetjes. En als je het dan in het licht vasthield, zeg maar, dat het ging spelen. Ja, de kans is groot dat Friesland er in kwarten een paar nieuwe supermodellen bij had. Vanmorgen binnen 6 Frieske famkes te zien in het nieuwe RTL 5-programma I Can Make You a Supermodel. In dit programma gaat de modellenscout van de wereld, Paul Fischer, op zoek naar nieuwe topmodellen. Het programma bezit ook een tropbraak voor Margreet Kooistra. Zij had een modellenbureau in Sruisteveen en ontdekte de famkes. Aan tafel deelnemer onder het programma Sigrid Barkmeijer en Margreet Kooistra. Welkom, beiden. Dankjewel. Ik ben wel, ze staan gewoon wel wend, denk ik, die camera's op je hem. Hey, even naar die Paul Fischer, want dat schijnt dus de man te wezen. Een hele bekende. En die site Oedij, dat is toch een sick eye heeft voor scouting, modellenscouting. Ja, wat bedoelt hij ermee? Nou, hij bedoelt ermee dat ik een goed oog ga om te scouten. Famkes te scouten die geschikt zijn voor de modellenwereld. Voor de buitenlandse high fashion. Ja, en hier zit dus Tinouri. Ja, Sigrid. Sigrid, ja, het is altijd een apart verhaal. Ik geef het door hoe mooi je bent en hoe je eruit ziet. Hoe kwam je in bij elkaar? Nou, mijn kapse, die kende Margreet. En zij heeft ze heeft tegen mij gezegd, ja, je moet een keer op haar site kijken, want ja, het is dicht in de buurt en ja, dat is leuk. Dus ik had op haar site gekeken. In de buurt, want u woont in Kolm? Ja, ik woon in Kolm en Margreet zit in Sruisteveen. En toen heb ik gewoon een paar simpele fotootjes naar Margreet gestuurd. En toen heeft Margreet mij gebeld en heeft mij uitgenodigd voor een casting. En toen wist ik nog helemaal niet dat ze echt bezig was met RTL 5 en Paul Fischer eigenlijk. Maar hij zei, kom gewoon en kijk hoe het is. Ja. Dus toen ben ik daar geweest en toen heel snel daarop hoorde ik al dat ik uit was gekozen om een catwalk training te doen. Dat is nog heel rap. Ik wil het eventjes een beetje voor de mensen die het nog net niet van dit hele programma hebben. Laten we eerst even zien naar wie die hele Paul Fischer is. Zullen we dat even doen? Ja. My name is Paul Fischer. I have represented some of the world's greatest and most famous supermodels. Naomi Campbell, Stephanie Seymour, Carrie Otis, Carla Bruni, Monica Bellucci. And the list goes on and on and on. I'm going to create a superstar, a supermodel, and she's located right here in the Netherlands. Have you ever thought about modeling? Have you ever thought about modeling? You've thought about modeling before? You're so beautiful, sweetie. Thank you very much. Have you modeled before? No. Holy mother of God, we just hit the mother load. There's no way. We found one of the most beautiful girls in the world next to the pork chops. Ja, ze keer het dan gaan. Een Amerikaan die shut een mooi famke uit Nederland, werd hij helemaal wild van is. Want ik geloof dat hij zoiets zei van, we hebben de jackpot. Hadden we in Nederland rennen. Ja, klopt. Het is natuurlijk heel Amerikaans. En dat is natuurlijk allemaal over de top en alles. En dat ben je net helemaal wend in Friesland. Maar het is gewoon, ze beginnen dus de stritten op. En dan zie je ze dus famkes uit. En dan hij had natuurlijk een paar opdrachtgevers achter de hand. Waar hij dus opdrachten... Of hier zie ik het model voor die opdrachten. Ja, Prada of Gucci. Precies, ja, exact. En dan, wat hij doet, is hij werkt dus samen met een mediabedrijf uit Amsterdam. En dan is het de strit op. En het is net zoals de andere modellenbureaus of programma's hier in Nederland. Maar het is meer, hij ziet het een famke van de stritten. En dan in het programma is juist dan dat ze letterlijk op de catwalk staan in Milaan of Parijs of New York of neem het maar op. Nou, is dat bij je Mexa gebeurd? Want volgens mij kon niet in elkaar dus al. Het is heel toevallig. Ze kwam echt op het juiste moment binnen, om het zo te zeggen. En ik werd benaderd door RTL 5 en dat mediabedrijf om dus mij te doen in het programma. En ze gingen mijn site zien en de modellen die ik toen al hier. En toen zijn ze van, wie wil eigenlijk model komen?
Want ze hebben wel ons scouten in Ljouwert en Greens. En Maar daar konden ze niks vinden. vinden. Ja, daar ben je meer van. Ja, absoluut wel. Ja. Maar goed, er komen dus al heel veel goede modellen uit Friesland. Ja, en bedrijven. Want dat is even een verhaal. Parkeren Ja. eventjes. Want hij zei dus... Eigenlijk is het absurd. Daar stond dat juist. Daar stond een paar famkes uit Kolm, Dokkum. Nog in het Kolm. Ja. Dat is supermodelachtig binnen. Ja, klopt. Ja, het is ik hier voor die casting hier nog zelf een orencasting horen. En ik hier iets van 24 famkes. En hij kwam binnen en hij zei voort van... Oh my god, ik in die famkes gewoon 24 stuks. Ik zou op een catwalk zetten. Dus ja, hij zei, ik had het nog nooit meemaken zijn. En dat is natuurlijk een heel groot compliment van een heel groot ja, en dan werk je nou met ja, ik werk samen met hem. Ja, ik ga een co-managementschap. Dus ik denk dat we nog heel veel jaren samenwerken. Dit is dus echt jackpot voor die. Ja, 24 hier, hè? ja, En dan ja, heeft het al zo'n grote namen. Ja. Laten we nog even zien naar die man. Want het is een fenomeen in het programma. Ja, leent ervoor om nog even wat te zien. Ja. I create supermodels, superstars. And my mission each week is to find a real supermodel. Now, you know, a guy like me actually make dreams come true. That's why I do what I do. Ja, we maken een uitstapje. Dat gongst vrij rap. Want hier is de tool fotoshoot. Dat is dus de wien 24 famkes. De kamerselectie. En hoeveel bleuren er toen hoor? Ja, daar zijn eerst 6 meiden zijn daar eerst uitgekozen. En ja, die... Alle hier uit Friesland, hè? Ja, die zijn allemaal van de casting van Margreet. En ja, daar zijn een paar weer van gebeld om een fotoshoot te doen. En daar is ook weer iemand uitgekozen. Zeg maar na de fotoshoot is er weer een meisje uitgekozen. Nou ja. En zo gong het vierder en vierder. Ja, precies. Ik heb ook een filmpje, dat kunnen we nog even zien laten. Dat het iets te krijgen. Dus we daar in bikini. En dan tonen ze die volgens mij aan alle modellenbureaus. Klopt dat, Margreet? Ja, laat maar even zien. Hello, my name is Sigrid. I'm 15 years old and 180 centimeters tall. I live in the Netherlands. Wie dit vernedig? Ja, het is apart om te zien. Ja, het is heel gek om te zien. Ja, er zijn castings geweest en ja, die vraagt natuurlijk ook... ik kan natuurlijk niet elk moment maar overal heen gaan ja, waar castings zijn. Dus dan ja, is het gewoon heel makkelijk en een goede manier om dan filmpjes te maken en Polaroids. Dus dat zijn ja, digitale foto's die Margreet gewoon maakt met haar mobiel. Ja. En ja, die worden dan verstuurd naar... Ja, de mensen die dat willen zien. Eigenlijk is dit filmpje eigenlijk makkelijk nadat we naar Parijs en Milaan was binnen. We zien toen... Want dat het al in om het programma te krijgen, ja, hè? Ja. Paul Visser heet je mijn naam om daar... Nee, Paul Visser had afspraken voor je regelen met agencies. Er zijn agencies werken ook contact met hier en hier ik. En we gaan gewoon zien welke binnen de beste voor Sigrid en nog een famke column. En we binnen daar gewoon hingegaan. In een moment 16 column, hoor, een moment 16 Parijs. Ja, precies. Ja. En dan gis gewoon dan gis gewoon bij de modellenbureaus deelden en dan zien we gewoon wat het beste bij hun past. En ja, we vinden het heel belangrijk dat het goed samenwerkt. En sowieso, ik had de opdrachten binnen, of et cetera, dat de ouders mij beginnen. Wie wil heel open zijn en gewoon dat het heel goed te vertrouwen is. Ja, dat zei hij zelf ook. Ik heb in ieder interview gezegd van ik wil net een model, ik wil een rolmodel. Ja, absoluut. Want ik wil trouwens, dat wil ik aansmalen. Ik wil eerst even van u weten, is dit eigenlijk wel de Duitse Kroes? Is dit een nije? Nou, dit is een Duitse Kroes, dit is Sigrid. Ja, maar is dit in de potentie... Ja, inhoudelijk maken we nog helemaal niks tussen het programma. Nee, de uitslag is nog net bekend. Nou, maar... ja, goed, wie weet natuurlijk wel een beetje hoe wat, maar dan nou, dan maakt het me net skierig. Ja, dan maakt het echt iedereen... Ja, super. Okay. Ik bedoel, ze is 15 jaar. Ze zit je toch even aan tafel en ik vind echt dat ze... Maar doet ze het in het programma heel goed? Ja, absoluut. Zeker. Ik denk dat je hem nog wel wat van gaat studeren. Zeker weten. Dat zou leuk zijn. Ja, absoluut. Dus, ja, je mag er net al te volle C's, dan was het ook bij RTL 4. Spanning wat erin blijven. 18 maart. Maar we weten ook al dat een vriendin van die zit al in Tokio. Ja. Dat is toch echt wat? Die zit er helemaal. Ja. Wat zit haar te gebeuren? Kun je dat niet zo uitlezen?
Ja, we zijn sowieso bezig om te zien welke agency dat goed bij haar past. En we zijn er nog niet helemaal uit wat we nou exact doen voor haar. Maar ze kreeg wel echt iets heel leuks. Maar heeft ze al opdrachten, concreet? Ja, maar dat is al je te zien in de show. Daar waren we echt nog helemaal niks van zitten. Oké. Ik denk dat dit de laatste keer is, Sigrid, dat je gewoon nog eens bij u in Beans is, dat we die belly kennen, dat die mem die je brengt en dat we dan maar die praten. Want dan is het wel weer te grut wezen, dan komt direct nooit meer. Wat is nou die dream? Net wat ergens voor ja, mijn droom, ja, het is toch Paul Fischer die opent deuren die normaal gesloten zouden blijven. Ja, dat is gewoon zo. Paul Fischer is zo groot en dat is zo bijzonder dat wij daar contact mee hebben. Dus dat is al zo vet. En, ja, maar wat worst, wees just die zelf erin. Nou, als ik echt mijn droom is dan, ja, een groot merk, een gezicht van een groot merk worden, dat lijkt me wel echt, ja, super vet. Of ja, een keer een catwalk show mogen lopen voor een groot merk. Ja, dat is natuurlijk wel super vet. En als je daarmee de wereld mag zien, om daarmee te kunnen reizen en ja, allemaal mensen te mogen ontmoeten, dat is toch wel een droom. Ja. Plus nog orenvief, famkes uit Friesland. Goh, wat goed. Ja. Hoe kan dat eigenlijk? Ik heb geen idee. Ik denk sowieso dat, want het is natuurlijk net alleen dat ze een mooi gezichtje hebben. Du moest safvolle dingen mee hebben. Du moest fotogeniek wezen. Du moest leuk wezen in de omgang. Du moest sterk in die seconde in. Want het is echt net een heel leuk vak. Iedereen denkt, goh, ik wil model worden. Vreeg je elke gemiddeld famke van 15, 16 is, wil je model worden. Maar zo werkt het net. Het is een heel zwier vak. Je moet sterk in die seconde in. Prutten reizen. Heel veel afspraken. Komt echt ontzettend vol op begin. Okay. Maar met haar komt het goed. Ja, en met die ik. Maar die carrière als talentscout. Absoluut. Succes. Dankjewel. En, dankjewel. Ja, massaal zien denk ik dan. Mooi. Want het programma is dus de komende 8 weekenden zien bij RTL 5. Begint morgen om heel wij 10. Ja. Ja, er is nou en in de toekomst een soort verlet om ambachtsleur. Bient lid erom deze week jongeren zien die het voor een oude ambacht kiezen. En we beginnen met de 24-jarige Chantal Walsweer van Ljouwert. Zij is goudsmid en had zo'n 2 jaar een eigen zaak op een ijsstad. Ik vond de steentjes vooral altijd heel erg mooi. Het glimmen en de facetjes. En als je het dan in het licht vasthield, zeg maar, dat het ging spelen. Nou, mijn pa is goudsmid geweest en die heeft een bedrijf altijd gehad. Dus ik heb hem zelf niet gekend, maar je krijgt wel alle verhalen mee en sieraden te zien die hij gemaakt heeft. Als je dan beneden in het atelier, toen was mijn pa er al niet meer, maar het atelier was er nog wel. Dat je als je ermee bezig gaat, als je het gaat bewerken, is het eigenlijk nog helemaal niet mooi. Het is pas in de laatste fase, als je het gaat schuren en polijsten, begint het pas te glimmen. Meestal gaat in opdracht vaak ook sieraden die omgesmolten worden, waar emotionele waarde aan zit van iemand die overleden is, een dierbare, een oma of een moeder of een vader die overleden is. Alleen dat het sieraad niet zo is zoals ze het zelf willen hebben. Dus dat ze het in een andere vormgeving willen stoppen. En dat kan natuurlijk. Dus dat is heel erg leuk dat zo'n emotioneel iets, dat mensen daar hun eigen ontwerp in kunnen laten maken. Dit is mijn meesterstuk geweest. En dit is toch wel eigenlijk het pronkstukje wat hier ligt. Het is een medaillon met een multifunctioneel collier. Het kan op verschillende manieren gedragen worden. Er zit een kort collier in verwerkt. Er zit een armband in verstopt. Dus je kunt het allemaal uit elkaar halen en weer combineren. Dus het is allemaal op verschillende manieren te dragen. Ik was 22 toen ik begonnen ben. Ja, nog geen kinderen. Ik had nog geen huis gekocht. Dus de verantwoordelijkheid was alleen voor mezelf.
Het was makkelijker om nu die keuze te maken dan dat ik dat over 10 jaar zou doen. Want als je dan al verder in je leven bent en je hebt een gezin en een huis, heb je toch veel meer verantwoordelijkheid en die had ik nu niet. Dus als er nu wat zou gebeuren, dan heb ik alleen mezelf ermee. Dus eigenlijk was het nu makkelijker, denk ik, dan op een later tijdstip. Je bent wel creatief, je kan dingen creëren en ontwerpen, maar het is wel heel technisch. Dus je bent lekker bezig. Je kan gewoon schuren, veilen, polijsten en ondertussen kan je gewoon iets moois creëren. Dus dat was eigenlijk wat me binnen dit vak heel erg aansprak. Ja, en morgen ben we bij Lars de Bok. Hij is hartstikke als skipsbouwer. Krimp, leegstong, kwalijk verschinning. Zet je de bruggen lul maaien, is het een en al ellende in Noord-East-Friesland. Inwoners van Ije, Holvert, Peers, Moddergat en Metselawier vinden van net en stroepen daarom de mouwen op. En daar zit ik het over hebben met mijn verste gast op man, die Martin Knossen. En ik met Jelbe Kokkert hier. Welkom heren. Dan moest het voor maar even uitlezen, want het gaat over het DOM-project. Dat klinkt onnozel, maar het staat voor Dorpsontwikkelingmaatschappij. Klopt. Wat is daar zo bijzonder op? Het zijn de fjouwer, de fjouwerdwarpen die Stokerijk neemt, die hebben alle fjouwers van Dorpsontwikkelingsmaatschappij. Het is eigenlijk een hele concrete aanpak om de prachtige uitstrieling van de historische kern aan te pakken. Hè, dus de panden die testeren, om die aan te pakken. Historische kern, dat is vlakbij het kerkje neem ik al. Ja, dat is dat wel in de oude dwarpjes, hè, die mooie oude strutjes, bewenningen, huizen in de kern van het dorp. Ja, dat is natuurlijk uniek. Hè? Dat zijn hele mooie dwarpjes. Dat is dus daarom een soort van beschermde status. Nou, het is natuurlijk best lastig om die panden altijd goed te onderhouden. Dat kost een soort yield. Er is natuurlijk minder werkgelegenheid. Dus er ben ik nog mensen die ter wenjen die het soms wat zwitter krijgen financieel. Dus om dan te zorgen dat je investeren bluest in de kwaliteit van die wenningen. Nou, dat is soms lastig. Dus dan is een bijdrage vanuit de oerhiet van belang. Want het gaat net alleen nog om het onderhoud van die panden. Het gaat ook om het creëren van een mooie wenomjouwing. Dus het gaat verder dan alleen nog die panden. Het gaat ook om de directe omjouwing daarvan, de dorpsplein. Maar ook om het ontwikkelen van een perspectief aan het dorp. Bijvoorbeeld toeristisch perspectief. De traditionele arbeid is een beetje verdwenen, toch wel voor een deel. Dus er moet wat voor in plak komen. Nou, juist die karakteristieke dorpen leren hun voor dit soort nieuwe ontwikkelingen. Ja. Nou, wat ik naar jou ook in wil ik even naar een voorbeeld. Ja. Want dan kunnen we voortdurend zien hoe het dan werkt. Er is dus het Vlaaksmuseum daar in Ije. En met deze regeling werd ze dan 40% korting krijgen of subsidie krijgen op het opknappen. Willen ze dat museum weer helemaal opknappen? Ja, het is de bedoeling een beetje van u, dus dat we het een beetje toegankelijker maken willen. Dat er wat meer publiek op je aankomt, er wat meer iepen te stellen. Dus met een schuifpui erin, wat glazen wanden waar uw apparatuur achter komt te staan. En dan wat we dat digitaal aan zien laten, wat we dus nog handmatig doen. Je zit met z'n tweeën op een roepelbank. Dan wordt het siert van de schoof wordt er aanhalen. En dan doe je dus om de beurt de terughelje. Dan kan je zien dus dat het goed droog is als de knop eraf gaat. Wij leven nu in de moderne tijd en dan worden we dus elke dagelijks iepen hebben. En daar safie we toen veroordelen of dat mensen daar zijn en uitrennen kunnen en dan meer op een wijze van dat ze via een knop drukken en iets te zien komen. Hier laat ik even zien dus dat het brutsen wordt door de rolbrekker. En dan doe je meerdere keren erheen. De eerste keer gaat het heel zwier. De tweede keer wordt het toch iets lichter. Dan kan je hier al zien dat er dan heel veel afvalt. Dat wie een restproduct maakt er een spaanplaat van. Je bent het enige museum van Friesland die nog zien laat hoe het vlaaks bewerken wordt. Dus vandaar dat we dit een beetje eigenlijk wel wat harder willen voor ons dorpje. En als dit dan gebeurt, dan gaat er een sliebrekker. En die moet dus het laatste houtje eraf halen. En dit zijn ijzeren messen die hier achter die schutting zitten. En dat maak ik dus net met de handen in, want dan ben ik een stukje van mijn hand en mijn vingerrijtje kwijt. En dan moet het dus zo skeer mogelijk maar dus kleermaken worden voor de lindenindustrie. En dan hopen we dat het dan heel succesvol en dat er een heel veel mensen in Ije en omstreken komen om ons mooie dorpje te zien.
Ja, maar dit koest al in, dit hele proces van vlaaksmarching? Ja, wist. Ja, ik al eens west in het museum? Regelmatig. Nee dus. Dat je wel vaker, maar het jouwt niks. Dit wordt aan de toeristische looker van je. Ja, dit wordt een van onze trekkers binnen het mooie dorp. We gaan natuurlijk volle meer trekkers, maar dit is wel, we willen hier als Vlaaksdorp op een kaart zetten. En dan, dit is een heel belangrijk onderdeel van het Vlaaksdorp natuurlijk. Ja. Het Vlaaksmuseum. Ja, want jij bent van Dom. Hier, zeg eens maar. De ontwikkelingsmaatschappij voor, omdat het beter worden moet. Wat vind je nou eigenlijk het belangrijkste? Zo'n museum of binnen het nou die wenningen die er leeg staan en voor te rot zien? Nou, het museum is een wezenlijk onderdeel van het leefbaar houden van het dorp. Dus het versterkt het toerisme, dus de inkomsten van het dorp. Maar daarnaast moet de wenningvoorraad van de particulier, maar natuurlijk ook een beter worden, mooier worden en historisch onderhouden worden. Zullen we even nog een concreet voorbeeld geven? Je woont niet daar vlakbij een kerk en je wil je huis opknappen. Wat krijg je dan als je daar gield is? Nou, stel je wat om het huis te steken, die wil je repareren. Nou, dan kun je ervoor kiezen om het goed te doen, dus een plastic watten om zo'n huis te slaan. Nou, dat is net historisch van waarde. Dus wij willen graag als Dom, willen wij daar staat er een mooie houten watten met klassen en zinken en rijnpiepje. Waarom hen zes? Nou, dit kost het extra geld, maar we willen die mensen dan wel stimuleren om dat te doen. En daarvoor krijgen ze 40% subsidie. 40% subsidie voor het totaalbedrag. Dat is bultgeld. Ja, dus stel je het €2000 een kostenpost, 40% subsidie is €800. Dus de meesten dat scheelt een slak op een borrel. En toch een soort mensen het? Ja, we hebben nou in het jaar een jaar, we zijn echt een jaar los, hebben we nou de eerste 10 projecten gehad. En als het nijgost, dan hebben we in totaal ongeveer de plaatselijke economie, want dat is ook heel belangrijk, van €40.000 stimuleert binnen IE alleen al. In het totale project die het bijna oorlog ton. Maar dan heb je prachtige gwatten, maar uit die huizen dan vervolgens wel leeft in of er komt geen bijen bij, dan rint het dorp ook nog leeg, toch? Ja, dat is weer, maar het stimuleert echt om daar te blijven. Als je in een mooie gemeenschap bent, dat stimuleert om daar te blijven. Maar dan komen direct weer makkelijker nieuwe mensen in zo'n dorp bij. Want als het er net uitziet en dan zou je verkrotting, dat lokt echt. Zeg je dat al? Ja, tuurlijk, leegstand. Nee, maar zeg je al dat mensen zeggen, nou, in steeds van te verhuizen naar misschien wel jou of naar Dokkum, heb ik liever toch dat hoeske wat opknapt. En dan scheelt het meer een heel soort geld. Ja, tuurlijk. Het heeft een hele positieve effect op de mensen. Om daar te blijven. En we gaan nog eens kwallen als hier zijn. Dus ja, dat werkt al in mijn elkaar. Aan de andere kant, Martin, heb ik ook wel toch de 16 Anjenwenny. Net een beschermd dorpsgezicht. En de hesten oud hoeske, dan wordt het opknappen. Ja, krijg je helemaal geen 40% waarom. Loeks dan daarmee net die mensen uit Anjen bijvoorbeeld naar Ierta, die zeggen, nou, dat oude hoeske wil ik wel opknappen, krijg ik de helft van waarom. Ja. Is dat net risico? Ja, dat zou ik kennen. Dat doe ik net eens of dat effect terecht is. Aan de andere kant, het is natuurlijk wel zo, als dat een monumentaal pand heeft bijvoorbeeld, en een beschermd dorpsgezicht is eigenlijk een soort van collectief monument. Voor een monument krijg je ook interessante regelingen, omdat zo'n pand toch duurder is en moeilijker is om te onderhouden. Ja. En toch wil je juist die kwaliteit, die unieke kwaliteit, die wil je behouden. Dus is het ook wel weer heel fijn dat er zo mogelijk iets voor is. Ja. Want het gaat verder dan alleen het huis. Hè. Het gaat dus echt om het unieke karakter van zo'n dorp. Okay. Ja. Dus je verwacht je net dat orenmeisjes niet oren dwarpen dat er leegst ontsteert. Nog even een ander punt. Daar hebben we net een heel soort tijd van, maar ik wil toch even weten, landelijke interesse is hiervoor. Ja. Wat mag ik dan nog denken? Nou, dit wordt ondersteund vanuit het ministerie onder oren. Hè. Krimp is in heel Nederland een probleem. Er is nog net al een pasklaar antwoord voor hoe je dit nou doet. Dus juist deze aanpak, waarbij de oerriet heel nauwkeurig het mooie dorp, want die Dom die heeft zelf een heel belangrijke stem in wat er gebeuren moet. Ja, dat is interessant voor Den Haag onder andere om te zien of ze dit op oren plakken en ik op deze manier ervan kennen. Nou, mooi initiatief, bedankt. Prachtig. Dat je hem erover vertellen woon. En leef een machine en afwacht je of dat in de krimpgebied nek gebeurt. Ja, dan wil ik je dit toch eventjes zien, want misschien weet jou het nog wel. Kwartlien hebben we het hier horen over het sealskip de Bark Europa dat naar de Zuidpool gaat. De eerste beelden van onze correspondent aan boord, die hebben we binnen. Scootje-verslagjouwer Gjalt de Jong is begonnen aan een nieuw avontuur. Als stuurman is hij de komende 4 maanden aan boord van het sealskip de Bark Europa. Zijn reis begon in Ushuaia, Argentinië.
where you won't see any rising sun. Down to the river we will run. And by the water we drink to the drain. Look at the stones on the riverbed. I can tell from your eyes you've never been by the riverside. Maar genoeg van hier is de bark Europa, maar zijn eigen geld dus, klaar van de oerstek naar Antarctica. Ja, die kant is nu al naar daar. Het wie loopt wel heel erg vroeg. En even de laatste bruggen het er flink zeeziek west, maar nu gaat het weer een stuk beter met geld. We houden de komende tijd op de hechte van zien verdere avonturen op dat schip. Ja, ons Safi Bient, morgen ben we er weer en van nou nog een hele noffelijke jong verder.